Hallo allemaal, welkom weer bij een nieuwe YouTube video. Het is alweer een tijdje geleden, of ja, een tijdje geleden. Een maand of zo. Ik was gewoon weer onzeker, pek. Maar goed, ik ben niet weg geweest. Ik heb gewoon iedere week op mijn Instagram en Facebook gepost. Daar kun je me volgen, dat doe ik ook allemaal. Instagram vlogjes, herkenbare sketches. Nou, dat was de reclame. Welkom bij een nieuwe YouTube video. We gaan het vandaag hebben over Netflix. Ik ben een professioneel Netflix kijker. Echt waar, ik oefen dagelijks kijk ik Netflix. Maar nu ben ik een beetje boos. Ik kan niet eens boos kijken. Wat is er aan de hand met Netflix? We kunnen allemaal die ene serie, die populaire serie wat je bent aan het volgen. Bijvoorbeeld The 100. Heerlijk binge-watchen. Hoe zeg ik nog eens binge-watchen? Ik kan het woord niet uitspreken. Binge-watchen. Boah, echt. Help me. Ik vraag even raad bij een Engels lerares. Isabel, een vriendin van mij. Binge-watchen, Peter. Binge. B-N-G. Kun je dat nou nog eens uitspreken, man? Ik heb je dat al 10 keer gezegd. Sorry, hè? En daar gaan we het vandaag over hebben. Ik vind het heerlijk om Netflix te kijken als ik een vrije dag heb en als het weer treurig buiten is. Wat overigens, ja, eigenlijk wel elke dag is hier in Nederland. Hè? Maar wat is nu aan de hand? De populaire series, ja, ik heb ze al helemaal uit, alle seizoenen. En dan heb ik een vakantiejaar gewacht totdat een nieuw seizoen komt. En dan denk ik, yes, eindelijk is het weer daar. En dan is het iedere week een nieuwe aflevering. Wat de... Huh? Netflix, wat is dit? Dit meen je me toch niet? Ik wil het 's ochtends moe wakker worden omdat ik de hele nacht Netflix heb gekeken. Ik wil niet hoeven te wachten als het spannend wordt. Ik wil zoveel kijken tot Netflix mij de vraag stelt: bent u nog aan het kijken? Wilt u verder kijken? Natuurlijk ben ik nog aan het kijken. Nu kan ik dus nog 33 weken gaan wachten, wetende dat er al afleveringen online staan. Maar ja, ik wil wachten tot ik kan binge-watchen. En dat is moeilijk als je weet dat er al afleveringen online staan en het begint te kriebelen. Wat is hier aan de hand? Netflix, stop daarmee. Daarvoor heb ik toch geen Netflix om een week te moeten wachten. Nu heb ik geen excuus meer om op de bank te liggen, hè? Heb je nu dezelfde struggle? Doe dan vooral een duimpje omhoog. Vond je dit een leuke video? Doe dan ook een duimpje omhoog. Vond je dit geen leuke video? Dan doe deze lekker krijgen. En ik wil jullie bedanken voor het kijken. En tot de volgende keer. Het was weer even gezellig op mijn YouTube. En binnenkort ook weer wat challenges uploaden en andere dingen. Komt van alles aan. Bye!